De derde editie was wederom een heel mooi succes. Echt heel veel deelnemers gehad, heel veel menus verkocht. Ik weet het niet meer uit mijn hoofd, maar echt meer dan 3.500 menus verkocht in 2 weken tijd. Dus we hebben daar heel tevreden op teruggekeken. En bij de evaluatie gezegd van vierde editie gaat er weer aankomen. We gaan de 4e editie organiseren en die staat nu voor de deur. We gaan nog weer wat meer met restaurants meedoen dan de vorige keer. We hebben nu nog breder gemaakt. Dat restaurants kunnen meedoen met een 3-gangen menu voor $33. Lunchrooms kunnen meedoen voor een 2-gangen lunch voor $22. En foodtrucks kunnen ook meedoen met een foodtruck special voor $11. En op die manier hebben we het nog verder verbreed en dan kunnen nog meer deelnemers deelnemen. Deze keer doen er 17 bedrijven mee. Maar als ik het even mag noemen, Epic Tours, Breeze Bites, Oscar Lighthouse, Cuba Company, Sebastians, Kadushi Distillery natuurlijk, Rum Runners, Sweetie Bakery, het Consulaat, Stoked Food Truck, Ingredients waar we vandaag te gast zijn, Tasty Bar and Steakhouse, Sunshine, Joe's Restaurant, It Rains Fishes, Hillside en last but not least Posada Paramira. Dat zijn de bedrijven die dit keer meedoen. Ik kan me voorstellen dat kijkers denken van dat heb ik allemaal niet kunnen volgen. Nou, ga naar www.bonaire-culinaire.com. En daar vind je alle deelnemers. Daar staan ook de menus. Daar kunnen mensen op een gemakje kijken wie er allemaal deelnemen, wat hun menus zijn en gaan reserveren. We raden wel aan om snel te gaan reserveren. Het begint aanstaande donderdag. 19 mei starten we tot 2 juni. En het loopt al behoorlijk vol. Dus maak tijdig je reservering om teleurstellingen te voorkomen.